Ingooi Steinman gooit de bal makkelijk op de penaltystip. Kans daarvoor De Witte. En het is 1-0 voor Twente. De jonge huurling van Anderlecht, die waarschijnlijk nog 2 jaar hier blijft, op huurbasis profiteert van slecht verdedigen bij Heerenveen. En passeert Vonk, 1-0 voor Twente. Christef. Onwu Sorike. Vennegoor Wesseling. Van Halst. Onwu Sorike. Hansma. Onwu Sorike. Mogelijkheden voor Heerenveen. Samardzic krijgt die bal achter zich gespeeld. En De Visser die haalt dan uit. De Witte, goede controle met Mitrita in zijn rug. Steinman. En een goed schot ook van de Duitse Rico Steinman. De Visser. Samardzic. Met een beetje geluk langs Karnebeek. Daar is Kusatu met een vrije kopkans en het is 1-1. Met een beetje geluk kwam Samardzic daardoor, maar de voorzet is prima. Kusatu staat natuurlijk helemaal vrij. Dat mag de verdediging van Twente zich aantrekken. Het is gelijk in de 18e minuut. Hulshoff is helemaal vrij, de verdediger. Even ontsnapt aan de aandacht bij Heerenveen. En dan staat daar De Witte, zo vrij als een vogeltje. En dan had hij toch moeten scoren, zijn tweede van vanavond. Ten Kaat. Daar is Steinman, die heeft een goed schot, zowel rechts als links. En een goede actie ook. Weggetrapt, Mitrita. De Visser kan de corner niet voorkomen. Pressie dan eindelijk van FC Twente, dat 33 jaar geleden hier de eerste wedstrijd speelde. In het stadion dat in 54 werd gebouwd, waar Abel Lenstra de openingsgoal scoorde. Uitgerekend Lenstra, nadat Vonk een redding moet verrichten op het schot van Ten Hag. Nieuwe corner van Ten Kaat. Voor de goede orde, Lenstra speelde toen bij Sportclub Enschede. Schot van Steinman en die zit 2-1. Uitgerekend Heerenveen dat hier zo graag wilde winnen, kijkt nu aan tegen een achterstand. Uit de kluts komt die bal op de linker van Rico Steinman. En hij scoort en is zijn eerste competitiegoal voor Twente dit seizoen. De Visser. Lange halen nu richting Kusatu. Simpel voetbal en kijken waar het schip strandt. Ten Hag. Van Nistelrooy geeft Karnebeek een klap op zijn kop en krijgt rood. Frustratie bij Heerenveen is groot. Van Nistelrooy net een kwartier in de ploeg. Begaat dan een hele domme overtreding op Karnebeek. En moet terecht met rood vertrekken. En dat kan hem op een schorsing komen te staan. En dat kan Heerenveen niet hebben. Houtuin. Hoge bal richting Kusatu. Karnebeek wint. Maar wel een overtreding vindt Van der Ende. Vrije trap dus voor Heerenveen. In de laatste minuten van de wedstrijd. Zit er dan toch nog een gelijkmaker in. Kusatu. Ah, is een aardige bal hoor, op de deklat. Klompen. Abbenhuis. En dan is het nog 3-1 ook voor Twente door invaller Abbenhuis. Wat een mooi slot van 33 jaar historie in het Diekman. 33 jaar speelde FC Twente hier. Het verhuist naar een prachtig nieuw stadion tussen Enschede en Hengelo. En het neemt hier op deze manier afscheid met een 3-1 overwinning op Heerenveen. De laatste goal van FC Twente in het oude stadion in Diekman is van een speler van de tweede, van Martijn Abbenhuis. En zo neemt Twente in stijl afscheid van dit Diekmanstadion, waar het grote triomfen vierde
En waarin het vanavond wint van Heerenveen met 3-1. Zo neemt Enschede dus in stijl afscheid van het oude Diekmanstadion.